Golden Gate Bridge. We zijn er ook al bijna vanaf, want ik heb het even niet aan. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of... Hoi Kim! Hallo. Waar zijn we? We zijn bij de Golden Gate Bridge. Zoals je ziet hier zo. We gelijk ook voor en Alcatraz ligt ook in het midden daar zo. Met een beetje doorzettingsvermogen kan je dat echt wel zwemmen hoor. Kim is altijd al een beetje optimistisch aangelegd geweest. Dus Kim vindt dat je dat kan zwemmen. Waar zijn we nu? Bij Sausalito. En Ik vind die saus heel grappig. En hoe vind je het? Nou, heel leuk. Het is een klein dorpje, zeg maar. En met allemaal schilderkunsten. Ja, je ziet dat het een vissersdorpje ook is. Aan een hele grote meer. Het zit toch aan een meer, of niet? Baai. Oh, een baai. Maar het is heel leuk. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Hallo, waar zijn we? Nou, we zijn bij Fisherman's Wharf nu. Tenminste, we lopen er nu naartoe. We gaan nu over een brug heen. Nou, je kan al een beetje zien, we zijn nu dichter bij Alcatraz. Zie je daar zo? Nou, de Golden Gate Bridge die is al nu bijna niet meer te zien vanwege de mist. Die was net wat meer te zien, maar de mist komt nu op. Het is een beetje frisjes. Dus ik loop gewoon met mijn jas en mijn spijkerbroek aan, want ik ben best wel echt best wel een windje. Ja, verder, je ziet dat allemaal winkeltjes, hier ook allemaal winkeltjes, barren. Nou, er is ook, zijn allemaal bootjes hier. Het ziet er wel heel leuk uit. We gaan het zien. Oké, doei. Net liepen we langs een winkeltje, dan maken ze oesters open. En dan laten ze zien hoe er een parel uitkomt. Ik volg ze namelijk al een tijdje op Facebook. En nu zie ik ze in het echt. Dat is wel heel leuk. We lopen nu weg bij Fisherman's Wharf. We hebben er uitgebreid gezeten. Nee. Vooral ik heb gezeten. daar uitgebreid gezeten. Ik heb ook uitgebreid gezeten. Ja, alleen op een andere manier. Hier is die dan. Oh, hij zit vast. Oh nee, daar gaat hij. Oh, nu pakt hij hem, hoor je het? Atsa! When I'm with you, all I get is wild thoughts. Oké, we zitten in de cablecar. We moesten even wachten op de equipment. Wie eigenlijk de driver bedoelde. En nu rijden we. Ja.
All you have to do is take a minute, just take your time. The clock is ticking. All you have to do is take a We gleden dus bijna de heuvel af weer naar beneden. Ja, dat is het. Je wacht de hele tijd op die Robert Street. Robert Street gaat zo voorbij. En dan gaan we weer. Het is net een achtbaan. Ik geloof dat de rem kapot is. We hebben net gezien hoe soepel dat ging. Desondanks vonden we het een goed idee om buiten te staan. Misschien moeten we zo meteen meestappen. Misschien is dit het laatste filmpje wat we ooit schieten. Als dat zo is. Het was goed jullie hier gekend te hebben. We zijn lachend ten onder gegaan. Oh god, en mijn rugzak steekt 100 kilometer uit aan de achterkant. Dus als er een tegemoetkomende auto komt, moet ik even mijn rug hol maken. Dit is toch fantastisch, kijk nou. Kijk nou. Ja, ik hou me vast niet mee. Doe maar klaar. Ik zie niks. Oh shit, auto. Het is best wel snel. Jezus. Oh, fucking hell. Oh god. Oh, we zijn er bijna. Andere tram. Oh lord. Vaak je zo jaloers zijn op ons avontuur. In een achtbaan zit je nog vast, zeg maar. Dan heb je nog gordels en dan heb je een beugel. Hier zit je gewoon los. Het is gewoon ongelooflijk. Dat is waar. We gaan lekker terug naar de auto. Die staat in de garage. En dan gaan we maar weer weg uit San Francisco. Want dit was genoeg avontuur voor vandaag. We lopen nu door Stanford Shopping Center. We hebben heel veel geld al uitgegeven. Kim heeft zo'n beetje de hele dag in Victoria's Secret doorgebracht. En ik heb net 4 spijkerbroeken van Levi's gekocht. In een half uur. In een half uur voor ongeveer 45 euro per broek, zei je dat nou? Ja. Dus nou, dat is best wel goedkoop voor Levi's. En nu gaan we even kijken of er nog iets anders te doen is qua broeken en shoppen. En dan gaan we daarna maar zo langzamerhand weer terug naar Mountain View, denk ik. Ja, dus dan is dit onze laatste dag hier. En dan morgenochtend vertrekken we heel vroeg richting, wat is onze eerste? Lake Tahoe. Lake Tahoe. Dus ik ben benieuwd. Ja, ik ook. I'm packed and I'm holding, I'm smiling, she living, she golden, she lives for me. Says she lives for me, ovation, oh motivation. She comes rolling, she comes rolling. And we can smile, let me talk for you. Do ever what you wanna do, come and look. One smile, but what we go through. One smile, the rhythm that defines you. And it's you like the comes to the burn. Dropping every line at the gun. Wij zijn in Old Sacramento. En het is een oud western dorpje.
En dit is onze tussenstop richting South Lake Tahoe. En ja, het ziet er allemaal heel erg gezellig uit. Waar zijn we? In Sacramento. In een winkel met hele goede muziek en allemaal leuke spullen. Ja, wij zijn in Sacramento. Nog steeds. Nog steeds, net zoals net. Sacramento is een oud western dorp. Het zijn allemaal gebouwen die allemaal in western stijl zijn. Dus kijk maar. Oh. Mooi hè. Godverdomme. Doei doei. Dit is ver in zijn natuurlijke omgeving. Waar zijn we nu, schat? We zijn nu bij Lake Tahoe. Heel mooi. Wat jullie op de achtergrond hoort, is een festival van Shakespeare. Kimmy. Zit hier in camera hebben. Het is nu ongeveer 9:30 en we gaan nu wat eten om te vertrekken. Nou, we rijden nu weg uit South Lake Tahoe. Got a girl from the south side, got braids in her hair. First time I seen her walk by, man, I about fell up out my chair. Hoi, lekker ding. Lekker aan het pootje baden. Nou, we zijn net toegelaten tot de Yosemite Park. Het ging heel soepel. We hadden volgens mij zelfs zonder kaart naar binnen gekund. Dit is dus Yosemite. En ik hoop ook een beer te kunnen zien. I'ma take it slow, just as fast as I can. The way she fitting in blue jeans, she don't need no belt. But I can turn them inside out, I don't need no help. Got hips like honey, so thick and so sweet. There ain't no curves like hers on them downtown streets. Nou, we rijden nu nog steeds door Yosemite Park. En nu rijden we door Yosemite Valley. We hebben al beer gespot. Zelfs 2. En een hert. Dus nee, ik ga weer op de kaart kijken. En we rijden nu ongeveer hier. Is dit Yosemite Park? Ongeveer. Waar zijn we? Zie zo zien. Hoe heet het zo? Lower Yosemite. Nou ja, je ziet hem.
Back road, driving with my eyes closed. I know every curve like the back of my hand. Doing 15 and 30, I ain't in no hurry. I'ma take it slow, just as fast as I can. Wij zitten nu in ons hotel in, hoe heet het hier ook weer? Fresno. Ja, University Inn. Ja, en hier was heel spannend, want dat was heel goedkoop. En toen we hier aankwamen stonden er allemaal een beetje aparte figuren op straat. We reden eerst door een woonwijk hiernaast. Die was afgesloten door hekken. Volgens mij zag ik net een dame van dichte zee haar ontbijt halen. En overal hangen camera's. Bij de balie hangen er al 4. Hier hangt er ook 1. Op de parkeerplaats hangen er ook 5. Aanraden. We should take this back to my place. That's what she Hallo. Staat je even. Cause I want you back. Yeah, I want you, baby. Dat is mooi ook deze, hè? Thinking about it all day. And I hope you feel the same way. Yeah. Cause I want you back. Yeah, I want you, baby. Slow, slow hands. Like sweat dripping down my dirty laundry. No, no chance that I'm leaving here without you on me. I know, yeah, I already know that there ain't no stopping your plans in those slow hands. Slow hands. We staan hier zo bij de General Sherman Tree. En het is de niet de langste, ook niet de wijdste, maar wel de grootste boom in omvang, zeg maar in volume. I just wanna take my time. We could Ja, hoe oud zijn die bomen? Ouder dan Jezus. Zo, je ruikt gewoon het hout. Waar zijn we naartoe op weg? Morrel. Er staat hier warning area of extreme danger. Daar zijn we. Heel hoog. It's like really high up. En die reling is erg laag. You should not be able to bring kids up here. Like, no way. Is this halfway? I would say it's about half. Halfway? Yeah, you can always go. Ja, je gaat alleen. Je bent al behoorlijk hoog. baby slow, slow hands. Like sweat dripping down my dirty laundry. No, no chance. Volgens mij bijna bij de bovenkant. Hele lage relingjes. Kijk, hier komen we tussendoor. Zo. En hier gaan we langs. Je ziet hoe die daar loopt. Your plans in those slow hands. Fingertips putting on a show. Got me now and I can't say no. Wanna be with you all alone. Take me. Het is enorm. Maar dan ook echt enorm hoog. You tell that I want you, baby. Yeah. Slow hands. Like sweat dripping down my dirty laundry. No, no chance that I'm leaving you. Ik ben nu op Morro Rock. Ik ben net naar het puntje geweest daar zo. Het is heel mooi. Hoi! Ik ben halverwege ben ik gewoon gestopt. Want als mensen niet eens de moeite nemen om een hogere reling te plaatsen, of een reling überhaupt. Ik hou te veel van mijn leven, jongens. Wat moet ik nou daarboven zoeken? Ik ben gewoon gegaan. Onderweg las ik ook een soort van affiche, stond een shifting stone. Omdat gewoon stukken steen naar beneden vallen. Wanneer ze willen. Nee, dank je. Leuk, doei. Dit is zo bijzonder, jongens. Hier rij je dus door de bomen heen. Hier zo. En het past echt maar net gewoon. Je voelt je echt als een kabouter. Zo al die grote bomen.
zijn nu in Mojave en we gaan nu richting Las Vegas. Maar je ziet hier overal windmolens. Maar echt heel veel gewoon. Zo, we rijden nu door Death Valley heen. Onderweg naar Las Vegas. En dit is ons uitzicht nu. Hij komt er zo aan, want hij is uiteraard naar de wc. Nou, ver, waar zijn we nu? In het Death Valley National Park. Hoeveel graden was het? Het is nu 102 Fahrenheit, dus het is al een graadje of wat gestegen. Nou, het uitzicht komt eigenlijk op de film niet goed tot zijn recht. Het is echt zo gigantisch. I'm just a guy, just a man with a dream, trying to be what I wanna be. Waar zijn we? Death Valley. Eddie is killing me. Kom op opnieuw. Film even deze. De rest lezen we thuis. We hebben geen tijd om dit te lezen. Het is freaking hot. Dus kijk dit. Zag? Extreme hot danger. Kijk hoeveel mensen daar lopen. Mooi hè? Allemaal zandduinen. Jij zei net, wil je er niet heen? Doei, leuk te zien samen. Helemaal alleen in de wildernis op de snelweg waar geen eind aan lijkt te komen. En ik zit met hem opgescheept. Zelf geboekt, ik zeg het er niet meer. You ain't got the heart to make it, but you can take it from somebody like me. We zijn nu bij de Visitors Center van Furnace Creek. Zo heet het. Ik smolt bijna weg. Nou ja, nu zitten we dus binnen in de airco. En ik ben gewoon bijna een beetje bang om weer naar buiten te gaan. Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living a dream. Ja, want dat is ons hotel daar. Viva Las Vegas. Viva. En Donnie Osmond, fuck yeah. Viva Las Vegas. Gezocht naar een plekje binnen in de garage en wij hebben gevonden. Alle andere losers parkeren op het dak en wij niet. We hebben lekker een plekje in de schaduw. De aanhouder wint. Nu gaan we 3 kilometer lopen met onze koffers door die verzengende in Las Vegas zitten. Nou, welkom in onze suite. Onze go-room in Flamingo Las Vegas. Dit is onze slaapkamer. We hebben niet 1, maar we hebben 2 bedden. Vanavond slapen we hier. Morgen slapen we dan even hier. Roze badkamer. Met een tv in de spiegel. Stel je voor dat je tijdens je alle poetsen hier even verveelt. Dit is onze kledingkast. We hebben nog meer. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. Nou, nu staan we dus buiten de Flamingo. Nu staan we voor de Caesar Palace. Die zag je ook vanuit de hotelkamer. Je ziet de Eiffeltoren. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Je kan hier dus ook, als je hakken te strak zitten, kan je een schoen uit een automaat halen. Dan gooi je er een briefje in en dan krijg je schoentjes opgerold in een doosje. Ik baan me helemaal in vernederd. Don't believe me, just watch. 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 Flatware has entered
entertaining. We tell jokes, I do tricks with my fellow candlesticks. Put it all in perfect taste that you can best. Come on and lift your glass. You've won your own free pass to be our guest, be our guest, be our guest. We komen net vanuit de Mirage, want we hebben Love gezien. Het was echt geweldig hoe die hele show in elkaar zat. Ongelooflijk. Circus du Soleil heeft weer een topshow neergezet. We hebben net uitgecheckt. We lopen nu door Parijs heel snel even, omdat het kan. Le Hotel Elevators. Super gezellig. Waar zijn we? We reden om en nabij de ingang van het Zion National Park. Daar zouden we eigenlijk niet heen gaan, maar hey, het lag ineens op de weg, bleek. Dus nou, dan rijden we er doorheen. En we rijden nu in een dorpje dat heet Rockville. Want ja, het is van rocks. Rock music. Rock and roll. We rijden nu door Zion National Park. Hier kunnen jullie een beetje meegenieten van onze trip. So I just hung around this little West Coast town. I drop by every night. I stay the closing time. My little mystery, that girl's killing me. So I put on this song just to sing along. She was a heartache on the dance floor. Heartache on the dance. Yeah, she moving through my mind. I gotta know her name, and I got to see her. Dan rijden we in het mooie Utah. Net gelukkig door Zion heen. En natuurlijk rijden we hier door de regen. Ik zag net al bliksem. Oh, ja, en I got it on cam. Waar rijden we nu, lieverd? We rijden bij Lake Powell. We gaan nu de Glen Canyon Dam, of tenminste een brug die ernaast loopt, over. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can talk, something I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. Ik ben even aan de kant, want ik moest van Kim een paar foto's schieten van Lake Powell. Dus hier heb je Lake Powell. Mooi hè? Books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lived. Oké. Nou, verloop daar. We zijn onderweg naar Horseshoe Bend, een mooie bocht in de Glen Canyon. We hebben nog even geraced om het slechte weer voor te zijn. Het is bloedfysiek tijd. Jeetje. Wat een berg. Hallo. Nou, wij lopen met enige spoed weg van de Horseshoe Bend, want onweer. Dat ziet u voor uzelf.
had je gewaarschuwd hiervoor. Dus hier is deel 2 van Bora Bora. We dachten we laten er eentje achter. Maar nu rijden we er toch weer eentje tegemoet. Plantjes hebben ook water nodig. Oh, berg. Nee joh. We hakken er gewoon tussendoor. Oh. People say I got a drinking problem. That ain't no reason to stop. People saying that I've hit rock bottom. Just cause I'm living on the rock. Kim, Ja. ben je aan het rijden? We rijden naar Vlijkster. We hebben nog 2 uur te gaan. En we moesten vanochtend heel vroeg op. En Ver was een beetje moe. En ik heb net een half uurtje tot een uurtje geslapen. Nu mag ik rijden. Dus nu rijdt Kim de tweede helft naar Flagstaff. Nou, superleuk. We zijn nu bij de Grand Canyon. En Kim doet de magic met de GoPro en de gimbal. Het onweerde er net, maar het is nu gelukkig droog. En het houdt de toeristenstroom niet tegen. Kim gaat gewoon even on the edge. We zagen net een paardje dat we dachten, jezus, waarom gaan mensen daar lopen? En Kim gaat er gewoon vrijwillig uit zichzelf. Loopt ze erheen. Hij staat op rek. Kijk nou. Een hele familie. En die blijft gewoon nog even chillen daar. Nou, hier nog 2. Nou, dat verwacht je toch ook niet? Waar rijden we doorheen, Ver? Hel. We rijden door een enorm zware storm. Dikke regendruppels net. Ook vooral heel veel bliksem. Het is al een beetje zo ongeveer 2 dagen zo gaande. Vanaf Flagstaff al een beetje zo. Dus zo kan het ook. Er is hier gewoon niks. We rijden nu op de I-40 en we rijden nu goed weer tegemoet. Hij rijdt wel ook een keer in de weg, die eikel. Karen on cam. Hoi Ver. Waar rijden we nu? Ik heb geen flauw idee. Maar we rijden ergens op de I-40 West, ter hoogte van Peach Springs. In de Hualapai Indian Reservaat, ten zuiden van Las Vegas. We reden net in de Plants bij. Daar is nu helemaal niets meer van te merken. Wij zitten nu in het hotel bij Lake Kapatu. 4 uur s'nachts komen er een vuilniswagen of zo. Geprop aan ons buur, telefoontjes, wapens geslagen. Crazy. Hallo allemaal. Nou, we zijn nu onderweg naar Los Angeles. We zijn al 2,5 uur aan het rijden ongeveer. We hebben net een stop gehad, want we dachten, oh, Mexican en Indian food. Wat vond jij, Ver? Niet erg hygiënisch. Ik heb alleen wat achtergelaten, maar niks meegenomen. Dus we hebben nog niet gegeten. We dachten, met gierende banden wegrijden. Doei! Nou, we rijden nu 3 minuten van ons hotel vandaan. We rijden nu LA in. We rijden nu op de Colorado Street. Nou, wij zijn op de pier van Santa Monica. Het is hartstikke gezellig. Super druk ook. We staan te wachten op onze cheeseburgers. Het is best wel frisjes. Maar dat is super leuk. Wij lopen nu door Santa Monica. En ondertussen lopen wij nu weer op de promenade, alleen dan overdag. At the table doing shots, tripping fast and then we talk slow.
And come over and start up a conversation with just me. And trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop. Johnny Barbarito. Johnny Rockets. Wat komt ons eten? Gaan we zo meteen weg. We hebben original burgers besteld. En cheese fries. En daar zit een meisje gezellig liedjes voor ons te zingen. I never came to the beach or stood by the ocean. Nou, lieverd, hoe vind je het? Ja, zijn er zo. With my feet in the sand, but you brought me here, and I'm happy that you did. 'Cause now I'm as free as birds catching the wind. I always thought I would sing, so I never swam. I never went boating, don't get how they are floating. And sometimes I get so scared of what I can't understand. Ik vind het helemaal leuk. Ja, dit is van Harry Potter, toch? Dit. En dit is van Voldemort. Let's see. Slytherin! You're going to be a big leader in the future. You enjoy telling people what to do. Echt super. Ongelooflijk af. We zien de Batmobile. Fantastic. All three of you are doing great. So this is good. We'll still have a few more lines over here on Not my birthday, so we'll have to do dinner Thursday night instead. Thursday. That's Halloween. It's just spooky, that's all. Mike coming to dinner? No, it's my first birthday with a boyfriend and he has to work. I get mad at him, but I think it's a little too soon to show my true colors. Because one of us has to do it home and watch out. Which one? Oh, Rachel! Oh, daar zit hij. Oh, okay. Thanks. Alright, so wait, that is fun. Hey, you know what? We all haven't been together, the six of us, in such a long time. What are you talking about? We're all together right now. Mom, then we'll Oh, you're not. Ik ben dus even een lesje aan het volgen bij Millennium. Dit zijn een paar mensen die hier les hebben gehad. Loyalty, loyalty, loyalty. Tussentje. Kung Fu Kenny now. My resume is real enough for 2 millennium. A better way to make a way, start defending them. I meditate and moderate all of my wins again. I'm hanging on the fence again. I'm always on your mind. I put my lyric and my lifeline on the line. Ain't there no limit when I might shine, might grind. You rolling with it at the right time, right now. Only for the dollar sign. Bad girl, leave it now. Swear, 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 leave it now. On your pulse, I can see the end. Gas on the bitch, like it's premium. Hard ass on the bitch, all in the fast lane. Been a bad bitch, way before when the cash came. I'm established, 100 carats. I'm my name, murder Alice. I'm a natural, I'm a... We zijn op de promenade van de Third Street, Santa Monica. Dit is onze laatste dag. Hier dan. Dus we zijn aan het ontbijten en we gaan lekker naar het strand. Gisteren hebben we dansles gedaan. Nou, dat was helemaal leuk. Ik vond het heel leuk. California.
and the girls all get so tan. Oh my god, hij gaat omhoog. First and only solar powered Ferris wheel op Santa Monica Boulevard. Hier. Kijk eens wat een mooi uitzicht. But here I am, next to you. The sky is more blue. In Waar zijn we? We zijn in Ventura, langs de Californische kust. next to you. We watch the sun go De zon hangt laag, want het is nu 7:50. rest of my life standing here Dus de zon gaat alweer onder. We zijn nu in Morro Bay. Daar hebben we overnacht. Dus we gaan weg terug naar Mountain View. Deze rots. Waaraan de baai een beetje zijn naam ontleent. Dat bij ons hotel, waardoor we gaan we deze beesten hier. We zijn nu in Santa Cruz bij de Boardwalk. En het is eigenlijk een soort van tweede Santa Monica, alleen dan in de bay. Ziet er heel leuk uit. Oh zo, ja. Je kan ze er ook overheen, zie je? Still thinking about 9/11 without it. Outside looking in, till we're talking about not stepping around it. Maybe I don't wanna take advice from fools. I'll just figure everything is cool until I hear it from you. Until I hear it from you. Until I hear it from you. Until I hear from you. Oh no. Until I hear from you. Oh no. Until I hear from you. Take advice from fools. Thinking everything is true. I wanna follow where she goes. I think about her and she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. There's nothing holding me back. She says that she's never afraid,
Just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Lost our minds and we took it way too far. I know we'd be alright. I know we would be alright if you were by my side. And we stumbled in the dark. I know we'd be alright. I know we would be alright. Cause if we lost our minds and we took it way too far, I know we'd be alright. I know we would be alright if you were by my side. We stumbled in the dark. I know we'd be alright. Shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back.